Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen, welkom hier op IJsselmaar, welkom vanuit Starem. Juster koeder net zield worden en ik zocht naar boven, ik zocht naar de vlagen. Wien krijgt 5, maar uitzitters naar 6. Maar het goede nieuws is, de wut zielt. Het wedstrijdverslag van Andor Faber. Pittige omstandigheden joert op de IJsselmaar bij Starem. Wien krijgt 4, uitzitters naar 5 en 6. Maar benamen de wegen op de IJsselmaar maakt je het lastig voor de Vjetjens-koetsjes. De wedstrijdcommissie had er, liek als de oranje dagen, weer een songlasbaan inlijn. De stad dan. Mij scootjes boppen in onder oren de Jouwer en Langwar. Binnen die Valsk. We jaren in alle gevallen een loersignaal dat betekent dat er scootjes Valsk binnen. En in die beide scootjes wienen oer de stadlijnen en matten op een ijs starten. Een te backsetter dus Farinus de Jong en Var Harmen Brouwer. Farin hebben grauw en drachten, daar geen hinder van, zij liet je goed voor te wezen. En Sjoch Rus, die wegen op de IJsselmaar, de scootjes die erop knallen. En ondertussen heel scheef gaan. Het komt echt on op de stuurmanskeuzen van de skippers. Harmen Brouwer, hij is op een ijs start. En dat betekent dat hij voortdurend in een grutte efterstaan ontsjocht. Links zorgen we het scootje van Langwar in beeld. Maar de Jouwer is nog net op een ijs starten. Had Rinus de Jong wel terug dat er valsk wie? Of krijgen we praktijken zoals bij Langwar, dat Akrum valsk wie, maar dat Pieter Meter dat net toch hier. Hier shirt Rinus de Jong om hem heen, hier had er het in de gaten, maar dan is er al bij de eerste tonnen. En dus moet de Jouwer hielendal weer om naar de stad. En dus binnen dit al in meters die het oerstallig binnen. Bij de eerste tonnen zorgen we Akrum dat er als eerste omheen komt. Drachten is de nummer 2 en het Jereveen is tredde. De scootjes gaan van de Wien dan op wij naar de volgende tonnen. Maar het zit alweer tegen Bienwaar. Efterien is Rinus de Jong bij de starttonnen die er dan ook nog eens mee neemt. Nee, het is net de dij van de Oeraltus, het scootje van de Jouwer. Dat we links in beeld zorgen. Wat een mega efterstaan op onder oren Langwar onderin. Dat al wol voor de dadelijk hier dat ze vals wienen. Dan zorgen we dat Snits de fok zakje litten had. Op wij naar de volgende tonnen. Het scoot in elkaar, En Drachten draait dan in. Jouwt die fjouwe scootjes den jonken. Geen romte. Dit komt op een kop verkeerd. Dit gaat helemaal mis. Het is één grutte griebus. En alle handen scootjes zitten tjinnen waarom. Dit is een situatie met alleen nog maar verliezers. Ek scootjes die boppen in het klassement mij dienen. Ian grutte chaos onder oren hier bij Ljouwert en het Jereveen. Zorgen de reden vlagen bij Snits, een protest. En uiteindelijk liet Snits het zeilzakje. Ze horen ermee op en staken de wedstrijd al betiert. Nee, de opstekker die raakte het met skeer. En de wetterstang knapte erouw en hij stond er helemaal scheef voor. Dus ja, dan is hij mijn eerste van spanning gauw. Dus ja, dan kreeg je niks meer. Dus ik heb maar zoen dat we in ieder geval de fokdel kregen. En nou ja, mij Safvolle Wien planga's van achteren, zit dan in jezelf maar eens normaal naar beneden te krijgen. Dus, en toen wien ik al bij de onderboei, want toen gebeurde er nog veel meer radere dingen. Ek bij jou het problemen. De gele vlaggen wiest op medische assistentie. Ik derg in de zaal omleeg en ik zei horen er mee op voor Joert. Ja, linksrug zou je skippen, maar eens keer een jongen die kreeg blok voor de kop. Dus die heel uit het tier dat dek en zwet hem in, wand steken, zwet lopen kapot, alles een vodden. Dus kampioenschap verneukt. En wederom door een ander. Ik denk maar, ja maar. Waarloos. Je doet alles netjes, je vader veilig. En dan heb je van die debiel erbij die door me wat. Ik heb er net goed wat verroerd.
Dan was kreeg ik zo in de mat eerst de eerden vallen voordat er wat Nou, verhoord. dat is Joet best kent, hè? Echt weer. Die, we hebben nog 12, ik ben wat jonger. Nou, hier zit in de roef te janken en dan horen ze het op het dek te janken. Dan ben je gewoon helemaal waardeloos. Dan ben je met meestal bezig en dan doe je zulke dingen. Totaal skipper onwaardig, echt weer. Het niks met varen te krijgen. Dat doe ik net van een beroep en dat kerst ik zien. Emoties bij Willem Zwaga en een strijd die het in de protestkamer nog uitvjochten worden had. De wedstrijd gaat gewoon terug, met 12 in Stefan Vietje scootjes. On kop sjoggen we De Lemmer en Albert Visser. Ze winnen ek belutsen bij die situatie niet kijk bij de tonnen. Alleen nog zij koen der eins als jinnige zonder hinder van terug. Ze leiden aan de binnenkant en gaan als eerste om de tonnen. Daar sjoggen we Grauw en de Zuidwesthoeken met Auke de Groot, die er maar tussen stekt. En Var Grauw draait. En dus leidt de Zuidwesthoeken op 2 en Grauw op 3. Nou Ljouwert en Snits de wedstrijd verlitten hebben en het Jereveen een heel soort plakken verlen had, liek het dat De Lemmer en Grauw goede zaken dwang kennen voor het klassement. Want de concurrentie die zult zijn dikke punten oprennen. Hier zorgen we de rede vlagen bij Jeroen Pietersma en Drachten. Ja, hier zei daar net meer rond te jammatten. Het Jereveen, ek een rede vlagen, protesteren dan werd ze in Harren. Want zij kregen van Jeroen Pietersma geen romte. En ik zie ze brouwen die tweede stier in het klassement. Maar dus benauwd wezen voor dikke punten. Wilst het publiek maar machtig naar Starum Takam is. Ziet ze brouwen, ja, we nemen hem niet kijkt al. Hier kunnen de tonnen net besielen. Hij beziekt het met een opstekker, redt het net. En ik Drachten, rechts in beeld, keert aan de binnenkant bij de tonnendel. Het binnen zwiere omstandigheden dat de skippers houden en keren hebben om de scootjes goed in de wedstrijd te houden. Op een nij dikke plakken verlies dus vast ziet ze brouwen. En ik van Jeroen Pietersma. De Lemmer onkop en hij een oerenziel vindt de wedstrijdcommissie het mooi west. De finish gaat erin en het budget dat Albert Visser zijn tweede die-oewinning behelpt van dit SKS-kampioenschap. Dat net alleen nog, Albert Visser, die belooft u zich nog wat voor de slotweekend. Hier op Starum nog nooit won en ik hier op Langemaan nog nooit won. Dus ja, dan heb ik deze nog ook bijscount. Dus dat snits ik er nooit won, dus hier ben waskouwen. Op het tweede plak eindigt Grauw dat de Zuidwesthoeken nog inhelpt. Maar Auke de Groot, hij eindigt als derde. Een succesje dus voor het scootje van de Zuidwesthoeken. We moeten het echt voor zo'n waar hebben. En ja, als het van het hele lichte waar is, ja, dan moeten we verschrikkelijk zo'n geluk hebben. En anders dan wordt dat hem net. Maar ja, met dit waar, dan moet het wel waar kennen. We gaan niet kijken even hoe de situatie met Snits, maar laten we gelijk even terugkijken naar ja, die eerste onderste tonnen. Want dan is het een en al chaos. Wat heeft Toos jongen? Ja, wat ik zeg is dat er inderdaad, zoals Jaap al zei, een hoop scootjes op een lietstukje wetter wien. Dus ja, dan wordt het vol. Ze zijn van tevoren jouw wel de romte, ziel nog verstandig. Ja, nou ja, dat klopt. Dat hier beter wees, denk ik. De kerst maar fjouwen dik wel om zo'n tonnen in. Maar dan moest wel elkaar even een beetje erom te gunnen om die tonnen ik onder helje te kennen. En ja, dat gebeurde net. Hè. Er werd te betiet omheen gesneden. En ja, dan krijg je dus een ervaring. En dat is onherroepelijk. Die mensen kunnen net in de lucht verdwijnen. Nee, dat is dat. Nevens mij, zat ik het zeg, joeg Drachten geen romte. En lijn er nog 2 skippen boppen, ja, en die ging geen kant op. Nee, dat klopt. Dat heb ik zien. De situatie ontstaat misschien wat jeder. Dus je zit er maar de 3 skipslengtes, maar goed. Jachten, ja, die smieten doordicht. Ja, en ja, dat wie eigenlijk wat ja, onverstandig. Zullen we dat zo zeggen? Ja. Dat is heel netjes zo. Snits het dan ek al het tuur naar onder een touw, wel eens geval de fok. Want ja, daar wie het helemaal mis. Wat gebeurde er met Snits? Ja, correct weet ik het nog net. Ik dacht eerst in het vorige wien ze eens binnen vak, even in de vak ontzet, want toen hien ze de vak al del. Dus maar nou wetende wat we nou weten, hien ze skade onder wetterstangen en op de zijkant van het schip, dus bij de zwudden. Dus misschien is er ook wel jeder in het rak al wat gebeurd dat ze daarom de fok al naar beneden. Maar helemaal correct weet ik het net, want de man ben hartstikke druk met reparaties en protesten. En, dus ik heb ze nog net sprutsen. Nee, daar is even geen tijd voor, maar als er toch een onervaring komt, dat weten we dus net. Nee, dat weten we net, maar ja, dat denk ik wel. Ja. Dan nog even hoe het klassement, want ja, Grauw en Benam en Grauw en ik Lemmer, die bij spekkeper natuurlijk. Want dan noemen ze
Snits en Ljouwert, ze moesten al hier uitvallen. Dat zijn de nummers 2 en de nummer 4 in het klassement. En dan heb je Jereveen nog, die had ik net een hele goede klassering. Ja, Grauw, Lemmer rint dan een puntje in. Maar ja, dat Zilgrauw wat, ja, dat maakt het niks uit. Nee, het begint wel wat een gatje te komen. Dus ja, Douwe doet dat hartstikke best. Die ziet gewoon lekker zijn eigen wedstrijdjes. En je hoeft helemaal niet eerste te worden hier, om kampioen te worden. Dat heeft ook wel eens meemaken, toch? Ja, klopt. We hebben dat ik wel eens meemaken. Ja, nooit één keer een eentje zielen en toch kampioen worden. Dus we zijn zelfs een keer omslaan en dan toch nog kampioen worden. Dus ja, dat kan alle jaar. Dat kan alle jaar. Nou, laten we de stand er dan even bij pakken op kaart. Waar wie doet de beste hier op IJsselmaar. Dan weten we dus dat Lemmer die krijgt er 0,9 punten bij. Vargrauw, de Zuidwesthoeken. Echt heel knap, hè? Van Auke de Groot, Zuidwesthoeken op het eigen wetter. Ja, dat gunnen we Mek, hè? Ja, als we in de Formule 1 zitten, dan zoek zij de driver of the day. Ja, jong, geweldig. Ja, echt super mooi voor het meisje dat ze hier zo mooi zielen. Ja. Er zijn wel een heel soort protesten, zo'n in totaal. De protesten die ik opschreven heb, zijn van Akkerum, Jennevoort, Drachten, Jereveen, Langwaar en Woordzijn. En dan mis ik er ook nog hier. Maar ja, het wie Sangaus. Ja, Ljouwert en Snits natuurlijk. Die hebben allebei er nog protest. Dus ja, het wie zeker een chaos. Dus, het werd een lange joen voor de protestcommissie, denk ik. In het zwithokje. Ja, in het zwithokje in de Kaap, ja. Laten we dan eventjes even naar het klassement. Het klassement. Op 1 Grauw, 11,9 punten. Var Lemmer, 18,8. Die ben dus een puntje in Roen. Dan Jereveen, 21,9. Ljouwert en Snits, allebei de 23,9. Zo is nou de kop van het klassement. Ja, nou ja. Zo is het al. Er is wat, ja, er komt nou echt een gat, hè? Ja, dit is wel echt een gatje. En er moeten wel hele rare dingen gebeuren. Wil Grauw dit net doorheen houden. Maar goed, we krijgen nog hele orenwaardtypes. De komende dagen wordt het... ik ga een beetje op Jan's stoel zitten, maar we krijgen nog wat minder wien. Dus nou ja, misschien kan de rest dan toch nog wat dichterbij komen. Ja. Mooi wordt er vanzelfs net zield. Maar manje, dan ben we er weer. Dan ben we in Woordzijn. Toch? Ja, dan ben we in Woordzijn. Dini, hartstikke bedankt voor die kundige analyses. En ik zou zeggen, graag de volgende keer. We weten dus dat de Lemmer de rapste wie hier op IJsselmaar. En Grauw zit boppen in het klassement van de SKS 2024. Graag ontmanje in Woordzijn. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.